Burgers, 3 tegengoals in 7 wedstrijden. Wat zegt dat over jou? Ik kan wel alle clichés eruit gooien van dankzij de verdedigers. Nee, maar dat is waar. Ja, die jongens doen het hartstikke goed, maar ik voel mezelf ook goed. Dus ik denk dat de combinatie is dat ik zelf goede ballen pak. En we spelen natuurlijk in de competitie lager dan bijvoorbeeld vorig jaar. Dus we hebben gewoon meer controle. En we staan verdedigend goed. Geven minder kansen weg. En gelukkig valt hij er dan ook niet vaak in. Ik heb hem net ook even naar voren gehaald in de kleedkamer. En daarna werd hij toegezongen door de jongens. Want je kan superlatieven loslaten op Hamdoui. Op bomen, op zeuntjes. Maar ik voel gewoon Hidde op de cruciale momenten zo belangrijk vandaag. En dat zijn maar 2-3 ballen. En maar ik heb geen verstand van keepers. Maar ik weet wel dat dat het allermoeilijkste is om op die momenten, die 2-3 momenten, er te staan. Dus Hidde is gewoon fantastisch bezig. Ik heb de vakantie doorgetraind en met het idee om te gaan vlammen ergens. En gelukkig is het hier. En alles valt tot nu toe gewoon goed en ik speel. En het is genieten in het elftal. Ik denk dat je naast ook ziet dat het onderlinge plezier gewoon heel groot is. En dat heb ik wel eens gemist bij andere ploegen. En dat is misschien nog wel het grootste ding. Gewoon de plezier in de groep en onderling. Dat is altijd de basis, hè, om te presteren. Ik zie jou uit een corner ook een bal gewoon klem vastpakken. Ja, dat is ook wel natuurlijk het vertrouwen wat je een beetje hebt. Ik roep los en Ted Buck, dus dat is ook een beetje het spel. Hij vertrouwt op mij en ik op hem. En dat moeten we doorzetten. En belangrijk in de slotfase van de eerste helft, het staat 2-0, 1-1 met Lopez was het. Ja. Ja, ik moet zeggen, de trainer het ook benoemd heeft net na de wedstrijd. Dat hij me daar complimenten voor gaf, omdat het gewoon een belangrijk moment is. En dat weet ik zelf ook. En dat is gewoon heerlijk. Waar ik maandag baalde van die laatste, omdat dat zijn natuurlijk ook de mooie reddingen op 1-0. Die ging erin. En nu pak ik hem wel. En heerlijk. Ik vond het altijd al een waanzinnige, talentvolle keeper. Voordat hij naar PSV ging. Daar ging hij niet voor niks naartoe. Dus, Hidde is een van die pijlers waar we in de as op steunen. Hè. Daarom is diep respect hoe Zeuntjes nog gewoon in het veld stonden vandaag met 1 trainingtje. Die kwam er als een oude man vanaf. Ja, en ik heb tegen hem gezegd, voor allemaal in een spallen komt, dan stel ik je ook nog op. We hebben hem gewoon nodig. Hij is ons boegbeeld. Hij staat daar om de boel op gang te trekken. En dan zie je ook met zijn mentaliteit, en dan mist hij 2 dotten van kansen. Iedereen ligt daarvan wakker, behalve Ralf. Want die maakt gewoon nog even die hele mooie, belangrijke goal. Het kan een heel mooi seizoen worden. Het is allemaal nog vroeg natuurlijk. Ja. Maar jullie onderstrepen eigenlijk wel de titelaspiraties. Ze hebben de lat hier hoog gelegd. Ja. We willen in 1 jaar promoveren. Daar hebben jullie de selectie natuurlijk ook voor. Ja, ik denk alleen wel. Wij zijn heel kritisch, merk ik. Ook onderling. En dat heb ik in andere jaren wel eens. Was dat misschien anders? Ik denk dat we met Seuntjes en Stef, Nijland. Allemaal jongens die wat ouder zijn in deze competitie, zeg maar. Dat zijn kritische jongens. Dus ik denk dat we ook die jongens en ook ik vandaag voor het eerst pas echt tevreden was over het spel, denk ik. Ik denk, was de beste wedstrijd, hè? Ja, vooral de eerste helft, denk ik. Gewoon heel goed positiespel. Rustig aan de bal. Ja, en eigenlijk de andere wedstrijden was meer dat we op individuele kwaliteit wonnen, denk ik. En vandaag waren we gewoon goed.